In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. Na de reclame meer nieuws. Maar nu gaan we beginnen met de belangrijkste 7 berichten van vandaag. En het eerste bericht gaat over de Landsloterij. Er is een schuld van 14 miljoen. Dat blijkt uit een onderzoek van de Algemene Rekenkamer. De Extra schrijft er vandaag over op de voorpagina. Er is in totaal 14 miljoen gulden dat nog als schuld in de boeken staat voor het land Curaçao. Daar moet wel werk van worden gemaakt, anders loopt het land 14 miljoen gulden mis, zo stelt de Algemene Rekenkamer. Die heeft in de afgelopen periode de jaarrekeningen van de Landsloterij goedgekeurd. En het is nu tussen 2010 en 2017 goedgekeurd. Er is dus nog veel werk te verrichten. En in ieder geval is al duidelijk dat 14 miljoen open staat. Geldstraf voor witwassen. De rechter heeft gisteren een geldstraf opgelegd voor witwassen. Het gaat om een 36-jarige Chinese ondernemer. Hij kwam op 15 mei 2021 uit Aruba en bleek na nader onderzoek $19.000 bij zich te hebben, cash, verdeeld over zijn koffer, zijn rugzak en in zijn broek gestopt. De man kon niet aangeven waar hij het geld vandaan heeft gekregen. Later verklaarde hij dat hij het in het casino gewonnen had. Normaal krijg je dan ook een bewijs van het casino. Daar kon hij niet op wachten, omdat hij terug naar Curaçao moest. De rechter zegt het geld is in beslag genomen, dat is correct. En daarbovenop krijgt u nog 6.500 gulden boete. Supermarkt minstens 4 dagen dicht. Nooit een leuk bericht voor de mensen die er onlangs nog zijn geweest. Maar de situatie bij een supermarkt aan de Santa Rosaweg is heel onhygiënisch. Het gaat om Wong Xing. Veel producten hebben geen prijs. Er wordt gesjoemeld met de hoeveelheden. Spullen zijn over tijd en de wijze waarop de spullen worden opgeslagen zijn ook heel onhygiënisch. Dat blijkt uit onderzoek. Er wordt ook illegaal shotjes whisky verkocht. Dat mag allemaal niet zonder vergunning. En daarom een oproep aan de bevolking. Controleer de spullen voor je iets koopt. Het kan zomaar zijn dat het over tijd is. En denk niet alleen maar dit is goedkoop. Denk ook aan je gezondheid. Dat zegt het ministerie van Economische Ontwikkeling. Drachtige geiten gestolen. Het is een ramp voor een geitenhouder in Zumbu. En Elvin Gerard, parlementariër voor de PNP, vraagt aandacht voor de situatie van geitendiefstal. Er zijn nu 5 drachtige geiten gestolen, maar dit jaar bij deze specifieke geitenhouder in Zumbu zouden al 22 beesten zijn gestolen. Allemaal drachtige geiten en Gerard doet een oproep aan mensen om niet illegaal geitenvlees te kopen. Brand in 2 huizen en dat wordt onderzocht. De technische opsporingsdienst van de politie onderzoekt een brand die gisteren plaatsvond in een huis in Caia Barbulete. Het gaat om 2 tegen elkaar aangelegen huizen waarbij bij beide brand bovenin op zolder was aangetroffen door de brandweer. Veel schade in het huis, maar de zaak is een beetje opmerkelijk omdat eerder op de dag er ook al brand in de Mondi dicht bij de huizen was. De politie wil achterhalen wat de oorzaak van de brand is. Inval zonder arrestatie. We openen en we berichten vaak over invallen die in de vroege ochtenduren begonnen. En ook vandaag was dat weer het geval. De politie heeft een inval gedaan in Kanga en die waren op zoek naar een vermeende overvaller die bij zijn vriendin de nacht zou doorbrengen. Zo was de informatie. Er waren leden van het team, van het arrestatieteam en het Atraco-team, maar de man bleek niet aanwezig. Dus onverrichte zaken kon de politie weer gaan. En dan eist 20 jaar tegen Curaçaoenaar. Er is 20 jaar gevangenisstraf geëist tegen een Curaçaoenaar die verantwoordelijk wordt geacht van een moord die in 2015 in een stampvol café in het Nederlandse Den Haag is gepleegd. Het café heet La Suegra en daar is een man 15 keer beschoten. De dader, Robertico Tico, is volgens de rechter verantwoordelijk voor de moord. Hij vluchtte daarna naar Brazilië en werd enkele jaren later opgepakt voor drugshandel. Daarna werd hij aan Nederland uitgeleverd en gisteren stond hij dus voor de rechter. Hij wordt verdacht van de moord op Jursley Seintje, 31. Het gaat beide om Curaçaoenaars.
En volgens het onderzoek zou Sijntje betrokken zijn geweest bij de No Limit Soldiers op Curaçao. En zou er sprake zijn van ruzie om een gestolen partij cocaïne. De precieze details werden niet duidelijk tijdens de behandeling. Maar volgens het Openbaar Ministerie is 20 jaar zeker de straf die de schutter verdient. Omdat hij meer op zijn kerfstok heeft. En ook omdat de moord in een drugcafé is gepleegd en hij geen enkele spijt heeft betuigd. Dit was het belangrijkste nieuws tot zover. Even reclame en dan zijn we zo bij u terug. Di conta si tanto pregunta den censo 23, e lista di pregunta di censo ta extenso. E dato nan collecta por ayuda den mio tomo di decisión na beneficio di nos habitantes nan, nos barrio nan e nos país. CBS ta pidi boa cooperação umbia cada 10 anos. Nós está apreciar que bota tra tempo para contestar e pergunta na censo 23 de maneira abrir. O processo é relativamente fácil se você cooperar. Nós encuestadores tá bom de trem e tá honra boa privacidade. Tá suma dados de tua família e usa nan coletivamente. Pergunta nan tá vai tocante habitante nan de casa de família e tocante nan vivienda. Família cooperar, saco censo 23 tapahanha vista total e anônimo. PCI é família que te coopera. Abo também, pa nossa com nos tá. We hadden het gisteren al gemeld. Oud-minister-president van Curaçao, Eugène Ruggenaat, krijgt een mooie functie bij de Wereldbank. Hij wordt voorgedragen als de nieuwe bewindvoerder bij de Wereldbankgroep. En daar heeft Nederland een permanente zetel. Ruggenaat wordt onder meer gekozen namens verschillende landen, onder meer Cyprus, Kroatië, Bulgarije, Armenië, Oekraïne en Israël. En als alles goed gaat en ook de voordracht via deze kiesgroep landen allemaal gaat zoals het zou moeten, treedt hij in november aan voor een periode van 4 jaar. We belden met de oud-minister-president en vroegen wat hij precies gaat doen in Washington. Ja, het is eigenlijk tweedelig. Eerste taak en belangrijkste taak is, je bent deel als executive director of bewindvoerder van de board, dus samen met de president van de Wereldbank ben je verantwoordelijk voor management, de dagelijkse gebeuren van de Wereldbank, goedkeuring van leningen en andere vormen van assistenties en management van alle entiteiten die deel zijn van de groep. Dus het is echt bankmanagement, als ik het zo even kan noemen. Ja. En het tweede deel ben je een vertegenwoordiger van Nederland en de andere kiesgroep landen. Dat zijn totaal zo'n 14 landen. Meeste zijn Oost-Europa, Oost-Europese landen, maar nu belangrijk is ook Oekraïne. Dus veel steun en laat zeggen de belangen van Oekraïne en andere landen die geraakt zijn door de situatie in Oekraïne. Dat moet ik vertegenwoordigen. Maar er zijn ook andere landen zoals Cyprus en Israël zijn deel van de kiesgroep. Dus die moet ik binnenkort ook kennis mee gaan maken. Want zij zijn eigenlijk de delegaties die mij voordragen als bewindvoerder bij de Wereldbankgroep. Volgens Ruggenaat is de benoeming een eer en is hij heel dankbaar. Volgens zijn partij PAR is het ook heel bijzonder dat een Curaçao zo'n hoge functie krijgt. Uw partij de PAR die benadrukte al dat het ook eervol is dat een Curaçao deze functie krijgt. Ziet u dat ook zo? Helemaal. Voor verschillende redenen. Ten eerste, dat was ook bevestigd in mijn gesprek bijvoorbeeld met minister Kaag van Financiën. Die zei dat ze heel blij is dat het iemand is van de eilanden, want dat vertegenwoordigt ook de diversiteit van het koninkrijk. Maar ook als voormalig premier, maar gewoon ook iemand die opgegroeid is op het eiland, ben ik meer bekend met de context van een Small Island Development State, de impact van bijvoorbeeld klimaatverandering op eilanden en alle kwetsbaarheden die een klein ontwikkelingsland heeft. Dat is mijn unieke perspectief die ik kan bijdragen in, laat ik zeggen, het top van de Wereldbank. En natuurlijk, een Curaçao in zo'n functie, die heeft
invloed. Niet alleen in de Wereldbank, maar ik moet heel nauw samenwerken met Den Haag, dus het ministerie van Financiën, Buitenlandse Zaken en EZK, dus vooral voor thema's zoals energie, klimaatverandering enzovoort. Dus die steun was voor mij wenselijk ook van de andere 3 landen, Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Maar ik blijf in Curaçao wherever I go. Dus ik ben eens met die stelling. Dan gaan we naar het wereldkampioenschap dammen. Dat wordt op Curaçao gehouden van 28 september tot 13 oktober. Vindt allemaal plaats in Sambil Conference Center. En het is voor het eerst in 35 jaar dat het WK dammen in Zuid-Amerikaanse, Latijns-Amerikaanse gebied plaatsvindt. In 1988 vond het nog plaats in Suriname. En nu belooft het een spannend WK te worden. Er komen veel dammers uit Nederland. Maar ja, die hebben ook de nummers 4, 5, 6 en 9 van het WK van 2021. Nederland doet het goed qua dammen. En ook de vrouwen uit Nederland zijn aanwezig. Het wordt leuk om te bekijken. Ook voor de lokale dammers is het natuurlijk een hele mooie activiteit. Je kunt spannende wedstrijden bekijken. En misschien doet het ook wat meer voor de damsport op Curaçao. Gisteren vond er een persconferentie plaats. En alles lijkt klaar voor het WK Dammen 2023 op Curaçao. En dan gaan we even naar Saba toe. Het mooie Saba, daar vindt namelijk de officiële start plaats van een nieuw verpleeghuis. Is dat nieuws? Saba is het zeker nieuws. De bevolking vergrijst, net zoals hier natuurlijk op Curaçao. Ook op de bovenwinden zijn er steeds meer mensen die ouder worden. En zeker op Saba en ook op Station bereiken veel mensen een hoge leeftijd. Het is dus nodig dat de ouderen op Saba een goed verpleeghuis krijgen. En vandaag is het start zijn gegeven voor de bouw van een zorginstelling. En dat vindt plaats in de Bottom en komt naast het bestaande ziekenhuis. De bouw zal in 2 fasen plaatsvinden en gaat uiteindelijk 3 jaar duren. Het biedt in totaal plaats aan 24 bewoners die 24 uur zorg nodig hebben. Er is een restaurant, een activiteitencentrum en een stiltecentrum. En ook zullen er nog extra 17 appartementen worden gebouwd. Nou, tot zover Saba. Dit was het belangrijkste nieuws. Wij zijn er morgen weer met meer nieuws, zeker hier uit Curaçao. En ik hoop dat u dan weer kijkt. Volgt u ons op Facebook? Druk op volgen. Volgt u ons via YouTube? Druk op abonneren. Ik ben er morgen weer en ik hoop u ook het beste. Tot ziens. Dag.